Nou, ik ben Aleida Verbal, Kiet Aleida Verbal, en ik ben mondhygiëniste en dit is mijn praktijk. Ik doe dit sinds 1993 en nou ben ik net direct van mezelf begonnen, maar heb ik eerst nou, een jaar of 14 voor bazen werken, zeg maar. En nou sinds vorig jaar ben ik hier starten. En dat voldoet mij best. Ik ben hier heel content mee. Grutsk op mijn eigen praktijk. Ja. Ik heb een bestelling die mij praat met Friesk inderdaad. En waarom heb ik dat gedaan? Ik heb dat zien bij een collega en bij de tegeltjeswinkel in Frensjer. En ik denk, oh dat is leuk voor bij mij in de praktijk, want ik broek het Fries ook altijd. Meesten vielen zich wel op hun gemak als ze in hun eigen taal kunnen praten. En ja, dat merk je direct dat je binnenkomt en je vraagt, oh, praat je Fries? Dan valt er eigenlijk alweer een pak van een hart en ja, ben je een stukje geruster. Juster hier ik bijvoorbeeld een jongen in een stoel op een vliegbasis en ik zag zijn gegevens even nooit en hij weer wel een beetje nerveus. Dus, en nou, ik zeg dat hij uit Lippenhuizen kwam. Ik denk, nou, die jongen die praat vast Fries. Dus ik vreeg je van, goh, dan ben je vast Friesktalig. En hij zei ja. En nou, je zag echt dat hij een beetje geruster wordt. En ja, je hebt een hele leuke behandeling. En met die een leuk contact met zulke mensen.